Speciaal voor de mantelzorgers in de gemeente hield Rotary Club Venray afgelopen zaterdag in brunch. Deze middag konden de zorgverleners eens rustig blijven zitten. De mantelzorgers zelf die verwennen degene die mantelzorg krijgt. En wij vonden dat die zoveel werk deden dat we die ook wel eens een keer in het zonnetje wilden zetten. Op dit moment zijn er een kleine 150 mensen aanwezig die allemaal uitgenodigd zijn. Die hebben bij het steunpunt mantelzorg van de gemeente Venray zich op kunnen geven. 12 jaar geleden startte Rotary Club Venray met dit initiatief. Wij waren op zoek naar een mooi project, zoals wij dat noemen, rond de kerktoren. Wij hebben verschillende projecten gedaan in het buitenland. Ook wereldwijd speelt Rotary. Omdat we veel in het buitenland gedaan hebben, zeiden wij moeten ook dichter bij huis wat doen. En vandaar dat dit initiatief geboren is. En zo zijn we gekomen tot de mantelzorgbrunch. De gangen werden bereid door de kookclub van de vereniging. Naast de 22 leden van de club werd het serveerteam bijgestaan door burgemeester Hans Gielissen en wethouder Lucien Peters. De eerste keer hebben ze mij gevraagd om wat te komen vertellen en toen vond ik het zo leuk hier. Toen heb ik beloofd van volgend jaar help ik mee. Ja, dat vergeten de mensen natuurlijk niet, hè? Dus als je wat belooft moet je het ook doen. En ik vond het toen zo leuk dat ik dacht, nou als ik kan dan doe ik dat ieder jaar. Want hoe lang doet u dit al? Moet ik eens even nadenken. Ik denk dat het de 4e of de 5e keer is dat ik meewerk. En ik ben altijd wel moe als ik thuis kom. In Nederland zijn er ruim 4 miljoen volwassenen die mantelzorg verlenen. Dit houdt in dat zij, vaak naast hun eigen baan, langdurig en onbetaald, zorgen voor chronisch zieken, gehandicapten of hulpbehoevenden in de nabije omgeving. En dit zijn vaak partners, kinderen, familie of kennissen. Ja, dat is natuurlijk een heel belangrijk onderdeel van onze samenleving aan het worden. Als we die mantelzorgers niet hadden, dat zijn allemaal geweldige mensen die voor hun naasten zorgen. Omdat we het als regulier zorgsysteem wordt het steeds moeilijker om de mensen die hulp nodig hebben, om die ook te verzorgen. En die mantelzorgers, dat zijn geweldige mensen en ik vind het ontzettend fijn dat ik ze 1 dagje per jaar ook eens een keer mag verwennen. Voor de Rotary Club is het verzorgen van de brunch voor deze groeiende groep zeer dankbaar werk. Dit is heel dankbaar werk. Dat geeft ons zoveel voldoening binnen onze club, binnen onze mensen. Het is ook goed voor de saamhorigheid binnen onze club. Het wordt breed gedragen. Iedereen draagt er graag zijn steentje aan bij. Tussen de culinaire gangen door werden de mantelzorgers ook nog eens muzikaal verwend door Mat Kraanmeer. Ik hou van om mijn haren met zeel. In ons gooi zie ik u in de Pielstad minuut. Piel en gooi.